soort te hollen. Gaat er een tikje? Oh no. Oh, jongens, help. Dit wordt een hele lange beetje bij zo'n druk. Ik hoop net dat het zaken zo druk is. Ja, kijk naar je prullenbak. De prullenbak, is dat cool? Oké, dit is onze inpakcursus. Inpakcursus van Jara en Chits. Nou. Ik zoek het net naar, mag ik je hem weer? Ja. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben alweer op kantoor. Ik ben eerst Joert, Shema. Ik ben druk dwaande met het schrijven van het prentenboek. En ja, ik dacht ik laat je mijn liedspietje weten wat het ook giet. Het prentenboek zal gaan over uw zaak, of tenminste dat is een beetje de haardralspeler in het verhaal. Zaken die belibbert van alles. En dat komt vooral terug het woordje magie, fantasie. Dat hij van alles betinkt en dat dingen oorzeuren. Zo speelt het mijn vlagcamera echt een roltje. Dat wordt vloggie, tenminste zou ik het nooskreun, ik ken al je nog verhoren. Maar echt dat het een popke wordt, dus dat het te lippen komt. En dat je mijn fantasie, je net hoeft te vervelen. Want bij een sissen vaak van, ik verveel me, ik ga neer te dwaan. Maar als die fantasie broekst, kiest mij lietse dingetjes iets heel groots maatje. En nou, daar ben ik dus met dwaande. Van de rest doe het op de planning. Ik maak naar de tandarts. Van de middag komt Jara buurtje. En tante Anne komt nog even op visite. Dus bij mij is er wel een hele leuke dag van. Via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou, het is wel leuk. Ik ga Roelof Jan direct in skreun. Zaak zijn kameraad. Dus dat is wel grappig. En het bad ik al je wel in uw eigen omjouwing. Dus bij u in de hoes of bij u in de theatertuin. Wat je met de vlog eens zegt, dat is echt in de vlogwereld eens. En het moet een beetje grappig wezen, het moet een beetje spannend wezen. Van alles zit er wel wat in. Wordt leuk, jongens. Wordt heel leuk. A few moments later. Nou, ik geloof dat alles er wel op stiert. Ik had nog even in de room mailen. Ik kan dan per meesten er even op zitten. Dat vind ik wel lekker als het nog even wat een oren-eigen er even de show. Ik ga weer oren inzicht. Dat vind ik altijd wel leuk. Ik ben in contact met een tekenaar. Skeltiske Wieres Braaksma. Ik had ook even naar hem gestuurd. Kan hij ook even zeggen van, hey, kan ik hier een mooi plaatsje bij maatje? En nou, zodra hij echt de plaatjes klaar had, ging de tekst ik echt daarop aanpassen. De plaatjes vertellen heel vol en ja, in mijn tekst kan ik echt nog wat vertellen. Dus dat moeten we een beetje op elkaar afstemmen. Ik ga wat reacties op mijn YouTube-filmpjes even op reageerd. En het wie wel geinig, want een aantal weekjes erom hier ik even een week net upload. Omdat wij een week vakantie gaan hier. En ik hier echt zoveel reacties van mensen. Hey, ik zie geen vlog. Wat is er aan de hand? Hey, klopt het dat ik geen vlogs upload? Nou, ja, echt, het houdt maar net op. Ik denk wel 30 of 40 berichtjes per beetjes op Facebook, Instagram en op YouTube van hey, wat is er aan de hand? Dus dat weer er aan de hand, niet ergens. Daarna kwam gewoon weer naar je uploads. Dus, maar wel geinig om te zien dat mensen dus blijkbaar missen. Dat is een goed teken. Ik zal nog even een bakje koffie halen. De laatste dingetjes nog even aan. En dan ga ik weer op naar Broekster wat. Zo. Klaar. Ik doe alles in de tas. Ik maak nog even langs de winkel, want het is behalve weer haast op. Koe krijgt van de morgen al ja. En nog even wat orenbadskipjes aan, wat lekker eten voor jou. Hier zijn nu lekkere grietjescotel of zo, dus even wat lekker schellen. En dan komt Ildo echt wel weer uit de peuter en dan maak ik naar de tandarts. Net mijn hobby, maar ja, het mag gebeuren ook. Ik ga op naar Broeksterwoud. Dat is nou, nevens mij ben ik compleet. Op naar de kassa. En dan Ildo uit de put. Nou, Ildo is weer uit squallen. Leuke squallen. Ik heb een foto van dit, jongen. Ik nou net, wat voor foto weer dat? Naar Lois. En waar zit er meer bij? Famke? Op die app van de Peuter? Ja. Ga ik nou net eens zien. Van een moosje. Oh, wat gaan we bedijn hoor, op de Peuter? Je zit op tafel volgens mij. Op een tafel? Ja. Nee toch? Ja. Dat maakt dan Zo net. leek het al. Oh, wat ga je hem doen? Zit het... Ringel. Je moet ik met de klaai bij stil dan? Tas maken. Gaat alleen om eigen van Gringo. Ringel. Hey Poes.
Oh, het kant. Oeh, wat hast du op de holle? Gaat er een tikje? Oh no. Wat er even niet. Had er iets beestje op holen, maar hij er even aan. Zo. Weg mee, hupsakee. Ja, zo denken. Nou, kom maar, poes, het is klaar. Kom eens. Kom eens. Hé, kom eens. Alweer klaar, wat zei je? Niks zonne aan. Nou, sje, dan maar maar uit mij. Mem moet even naar de tandarts, hé. Zie ik? Nee, ik ben net ziek. Nee, even de tusjes hier. Nou, dat is weer klaar. Er wie een filmpje weer uitvallen, dus die moest er op na weer inzetten worden. Altijd even spannend, vind ik tenminste. Maar ja, wij hebben zo'n leuke tandarts. Hij leidt alles uit wat hij doet. En hij houdt die tussentrouw even de tijd om weer op aan te komen. Eigenlijk, ja, het is nooit leuk. Maar ik moet zeggen, sinds ik deze tandarts had, vind ik het net echt meer vervelend. Dus, maar ik ben stiekem wel blij dat het nou klaar is. Ja? Dus gauw op naar huis, naar de bandjes. Jaren komt Sabuus, zaken en Ildo aan zijn bedje. Nou, Jaren is er weer. Ja, ik ben er maar. Ze had haar energie bij mij dan van Je je. gaat zo'n cool snak. Ja, mijn kamer had een heel coole snor. Neem eens aan het een poes. Maar het lijkt meer op snor. Poes. Probeer het op squallen. Snak. Het is een snor. Maar eerst maar een later tank. Lekker, lekker. Dit is zo cool. Dit Vind is je zo het- mooi. vind je het mooi? Zo prettig. Ja, ik ben er tenminste nog net helemaal aan het zin, maar het begin is er. Wat is dit? Ga ik pakken. You have this zelf maken. Dit heb ik zelf maken. En dus dit Ilda maken of tante maken? Nou, dat wie net zo best weet dat ik dat maken hier, denk ik. Maar, Nee, dat is kunst. oh, dat is kunst. Dit ga ik wel zelf maken. Ja, met zoveel wat hek. Ja. Wat is het dan? Is dat een mushroom? Het is een mushroom. Het is een mushroom. Oh jongens, help. Dit wordt wel een hele lange beetje bij zo'n druk. voilà. Ik hoop net dat zaken zo druk is. Maar, you like? Ja, I like very good. It's very good, very nice. Very good, very nice. Wil ik nog even naar water drinken? Oeh, lekker, lekker. Nou jongens, en het wie van het weekend met me die. En met je eens even zien wat ik kreeg heb van mijn leven bandjes. Zaken tussen maken. Mem is lief. En Ildo het tussen maken, een kistje. En deze krijg ik nog hier. Dan stiert er echt nog wat. Mem is lief. Is het net schattig? En nou nergens net om, maar zo zweren ze haar het matchy maken bij mijn Dan nieuwe. wil ik naar de prullenbak. Ja, kijk naar je prullenbak. Naar de prullenbak, is dat cool? Maar dit was dus vet mooi bij mijn nee, club. Nou, wij gaan even een lekker bakje ervan. En een krantje. En zaken, zeg dus hoi zaken. En we hebben... De cadeautjes van Fokker ben eindelijk binnen. Want Heersel haast 2 weken linie west. Maar nou ja, het cadeautje heeft wat vertraging, maar we hadden het binnen. Let eens je jaren. We hadden een mok. Een mok, en wat zit erop? Fokt. Tuurlijk. Even nog. Fuck. Ja, dank je. We hebben een beetje druk. Ja, dat zei... Nou, ik net. Ja. Echt wel. Oh, ik kijk. Oké. We hadden een mok. Ik ben tenminste een druk. En wat hebben we nog meer? Mijn zaken die letten. Vissers. Sure. Want Fokker die vindt het altijd simmers heel lekker om zijn hoedje op te halen. Nou, hebben we speciaal in voor hem maken. Fokker Timmerman. Dus die zullen Jaren en ik aan even mooi inpakken voor Fokker. En dan brengen we dat... Ik heb nog niet, want die past mee. Ja, Fokker, mijn kapje toch? Een beetje grut. Nou, dan loopt er maar wat strakker door de holen. En wat is toe aan in nog wel een zaak, zei ze correct? Krijg hier van Saison. Ja. En vragen me dat we naar het kids doen. En ik zei, hoe laat? Hier het is een type dag. Dus, maar meestal is het 3 uur. Ik zei 3 uur, zei hij ja. Maar je nou eigenlijk nog net heel pruttig meisje, dus die weer nog even verder op ziek. Oké, Ja. dan waard. Maar Wol die komt dan om 3 uur op het kidsfield. Ja. Jan die vragen me. Oh, wat leuk. Goed idee. Dus de kant op, jongen? Was net in die staftentas, dat is wat rijden. Dat is Yes, hier maar even niet, hè? very good, very nice. Zaken weer, denk ik. Doei. Volle wereld leven. Doei. Ik ga inpakken. Oké, ik ga het soms knippen. Ja. Oké, dit is onze inpakcursus. Inpakcursus van Jara en Chits. Nou. Ik zoek het net naar, mag ik je hem weer? Ja. Oké, nou, de 6e het pakketje was het hast. In de midden. 6 mooi in de midden. Du neemt tape En en een... Skierre. En
Pakpapier, of course. Het is beter net gelijk pakpapier, want dus wie doen het vol? Ja, klopt. Nou, en dan is dus even zien hoe de moet het even goed knippen. Dat doe je altijd in één keer. In één keer goed. Zie je, dat doen we al je in één keer goed. Nou, en dan Dan begin je. begin je. Ja, wij moeten dan beginnen, Jara. Zees maar. Ja. Waar begin je? Nou, dan je zaak. Ja, en dan pak ik hem hoor. Ja, en dan... Doen we daar een tape, want dat was een baby net zo handig. Oh, en dan wordt het tape doen. En ik zoek alvast de tape's dwan als het zo handig is als Ja, zus. die moest altijd zo op de tafel plakken dan. Ja, of op die hand of op die hol of zo. Ja, dat ken ik. Ik was dat wel. Ja. Dat ken Dat ik. is met in de boeken. Het is wel zo. Als je een jaren met pakken. Ja. Zie je, maar je hebt mooi teken. Oh ja, ik denk net dat dat helpt zo. Dan plakt ze hem precies goed op dat snijken, denk je. Ja, want als het helpt het. En dan komt het unieke wat net in je snapt. Ik zal die hem zien zitten. Dan ga je nog steeds met een vol papier. Dan wordt het niet in de rommel. Nou, dit valt daar. Ik ga het aardig. Aardig goed. Tape. Nou, ik kijk straks in het je. Oh jongens. Nou, ik geef hem de cursus en zweem weer aan. Nou, Jimmy neemt me. Dit is het pakketje. Ik ben vast heel goed nou, maar dat maakt het niet. Oké, we plakken. Ik knip Wat is dit? tape. Dat is... Dit. Zal ik helpen? Ja. Nou, dit is dus mijn prachtige cursus. Dat is allemaal... Als je een pakketje krijg je van mij. Maar En die is van mooi. mij. En het is mooi inpakt. Dan had mijn mama dus ook inpakt. Want ja. Afkanten. Nee. Nee. Oh my. Het pakketje is bijna klaar. Het had wel eens mooier geweest, maar ja, niks zijn. Net iemand die zo'n mooi inpakt pakketje had, net op deze manier. Later. Nee, wacht. Ik wil bij tante. Wacht. Gasbeet. Nee, ik wil bij tante dan. Ja, goed. Het is een goede tape. Pak. Nou jongens, dit weer de inpakcursus van Jara en Chits. Wil je hem dit nooit weer zien, zou ik net abonneren op het Chitsvlog inpakavontuur. Ja, je mag natuurlijk wel abonneren op de Chitsvlog zelf, want daar doen we wel dingen die het wel lukken. Ja. Maar dit lukt net zo goed. Nee. Want er nog een keer. Wij zullen even knutselen. Ik ga hier allemaal nee knutselspul, dus ik zou zeggen, check het. Wie kan het? Ik ga hier nog een bakje met spul. En hier zit al je papier en ik had het zo goed mogelijk Is het? verdeeld. Ja, dus een knutselhoek. Nou, je vindt het een stikke mandje. Leuk hè? Zullen we die dan? Ja, dat geef je dan. Ja. Ja. En dan moeten we wel even Nou, ik ga een goede stift. ik ga al je nee stiften en kleurtjes. En de oren ga ik al je foto's mee. Wil je niks meer? En alles wat hierin zit is dus naai. Yes? Ja. Maak je lekker kleur in. Hey. Nou, doe ik even een tussendoor blikje. Had tante al iets weer van tante ding van dat zie ik leven oorstingen? Nou, ik kan ook weer foutjes maken, toen moest het wat oors, maar op zich kent ze wel. Hoi! Nou, wie ben nog net klaar, maar wie ben er ook klaar mee. Dus we gaan ook een keer verder. Maar let maar eens even zien, wat gaan we? Dit is die van tante. Yes. Mooi shot. En die van Jara. En die is van mij. Tevreden? Ja. Ja. Nou jongens, ik zal met dit aan de slag. Jara wil het zo ophalen. Ik zou zeggen, Hoe zit het nou? abonneer je. Zet hem buiten op de computer. Even je net het chill app Te downloaden voor die tablet. of telefoon. Want mij Chitsvlog. Yo. Hey hoi!